Welkom Ram, this is the month of November, Twintok. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Nou Ram, er is echt problemen dat komt op in deze maand voor jullie in je relatie. Relatie en contracten, daar is waar samenwerking contract en de relatie is waar het probleem ligt in deze maand. Sommige van jullie hebben best wel een probleem met een steenbokvrouw. En mensen komen achter iets. Dus misschien deze vrouw, jullie hebben tegen deze vrouw gewerkt voor een heel lange tijd. Ik zie dat een cycle wordt geholpen en deze vrouw krijgt best een nieuwe start, omdat jullie hebben deze vrouw echt tegengewerkt en deze vrouw en zijn partner en mensen komen achter de waarheid nou. Wij hebben 4 weken in deze maand en de eerste week is een geluksweek voor sommige van jullie met huwelijk en contract, maar met huwelijk, dat gaat over de liefde. In de tweede week, het is balance. Balance komt op in de tweede week. In de vierde week, het is een situatie waar sommige van jullie hebben issues met een contract. En de vierde week is de energie van de dove. Nou, whatever the issue, de situatie is, de energie van de dove is hier. En de energie van de magician. En dat soort van situatie dat wordt gecreëerd. Dus ik zie victory, dit is vooruitgaan. Vooruitgaan met een situatie. Dus ik zie dat sommige van jullie huwelijk wordt genezen in deze week. Sommige van jullie, some soort van nieuw start komt op voor u en je man of vrouw. En dit is best wel goed. Sommige van jullie misschien gaan plannen om te gaan trouwen. Dat komt op in deze maand. Sommige van jullie gaan samen gaan wonen. Oké, en dit is goed. Verdriet is hier voor sommige van jullie. Heel veel verdriet. Verdriet over iets wat jullie hebben in het verleden gedaan. Teken een stiermaker of steenbokvrouw. Verdriet is echt hier. En ik zie dat is wat is nou gecreëerd. En de verdriet dat is hier was creëerd by some sort of a false and deceptiveness that was dat sommige van jullie hebben mee te maken. Heel veel verdriet. De verdriet is nog steeds niet over. De tweede week heb je mee te maken met sommige van jullie willen een nieuwe start met een partner. Je wil some sort of a issue verwerken. Maar het is je wil echt, je maakt je zorgen over je partner. Heel veel zorgen. En nou is zo, het says, ja, het is wat het is. We zien het wel als het is goed gekomen of niet. We zien het wel. Ik kan daar niks anders gaan doen. Oké? Dus het kan dat je partner misschien is ziek en is in de ziekenhuis. En is zo, het says, sommige van jullie heb opgegeven omdat je realiseert, ja, ik kan daar niks anders doen. Dus ja, het is wat het is. Dus however this is, en however is this gespeeld, je realiseert dat je partner is af. So it says, ja, ik heb nou opgegeven en nou, ik zie hoe het uitkomen, hoe het uitspeelt, omdat sommige van jullie je partner lag in een ziekenhuis. So, dus ik zie heel veel verdriet over een werksituatie. Vanwege doordat some sort of je wacht op some sort of a zaken or work. Verdriet op de workplace in de tweede week komt op voor sommige van jullie. Dus niet vergeten. Verdriet omdat sommige van jullie een corporation hebben achtergekomen dat je had geen connection met een steenbokvrouw. De steenbokvrouw is niet van op de hoogte wie je bent en deze persoon heeft geen zaken met jou. En ik zie dat een corporation realiseert dat sommige van jullie hebben gelogen dat u en een steenbokvrouw is in zaken en het is niet waar. En de corporation hebben achtergekomen dat je hebt gelogen en je hebt
de stembokvrouw informatie verbruiken om een contract op te zetten. En nou, ze zit het uit te zoeken en realiseer dat het is niet waar wat je hebt gezegd. Je gebruikt en je wil en je had een stembokvrouw informatie verbruikt om even een contract en een zaak op te zetten onder deze persoon naam. En nou, de overheid, institutie of een corporation of een zakenbedrijf heeft gezien dat jullie zakenman heeft gelogen. En het is, je hebt geen een contract met deze vrouw. Deze stembokvrouw is niet van op de hoogte en is niet bekend wie je, misschien hebben ze jou leren kennen in de verleden, maar ze hebben echt geen zaak met jou. Ze hebben geen contract getekend, geen zaak, geen business contract getekend. En nu de corporation heeft gezien dat jullie hebben gelogen. Jullie zakenmannen hebben gelogen omdat deze vrouw heeft heel lang haar rug gedraaid. Ze heeft nooit meer gesproken voor jou, tegen jou. Ze kennen je van uit de oude werkgever, maar deze persoon heeft niks mee te maken. Deze persoon weet niks meer over jou. Er is geen contact alle die jaren. En jullie zakenman heeft de vrouw informatie verbruikt om een nieuwe start van een zaak te geven. En nu de mensen in de overheid hebben gezien en de mensen in de national, zoals de makelaar heeft gezien dat is niet waar. Deze persoon ken jij in het verleden, maar ze heeft geen contract, ze heeft geen connection met je, ze heeft geen, ze heeft niks mee te maken met jou. En nou, it's so it says, een hypotheek of een geldverstrekker heb gezien, de leugens van jullie zakenman, dat je heeft, niet allemaal, sommige, dat je heeft de vrouw informatie verbruiken om zaken te doen, zonder dat de vrouw het geweten, de overheid, alle deze financial instituties hebben achtergekomen dat je gebruikt de vrouw informatie om een auto voor jou en je vrouw te krijgen en de vrouw informatie en zakennamen om zaken te doen onder de vrouwnaam, zonder dat de vrouw is van op de hoogte. En ik zie iedereen, alle instituties, kom achter wat er is gebeurd. Dus ik zie dat soms dat we, is zoals de overheid werkt met onder organisatie om achter te komen. Hoeveel zaken heb je onder iemands naam en die gaat alle contract beëindigen. Alle contract beëindigen omdat de overheid of deze instantie, de overheid of instantie heeft gezien dat ze zit de vrouw informatie te controleren en realiseer dat hetzelfde vrouw heeft meerdere adressen. En toen ze realiseerde dat de vrouw was wel in het buitenland, maar de vrouw is weer terug. En toen realiseerde ze dat de vrouw informatie was verbruikt door jullie zakenman. Niet iedereen. Het is een bepaalde zakenman dat zit, dat dit is voor. En de overheid en veel institution hebben gezien dat jullie hebben de vrouw informatie verbruikt om een hypotheek bij te komen, een auto bij te komen voor u en je vrouw. En zit te leven vanaf de vrouw informatie, omdat nou ze heeft gezocht en ze realiseert dat de vrouw kan niet op twee adressen en het is hetzelfde vrouw, hetzelfde gegevens en je verbruikt de vrouw informatie om de zaken te doen. Zoals de overheid en iedereen gaat kennen alle informatie. En voor jou, dat is op dat adres, omdat ze weet dat de vrouw is weer in het land en de vrouw woont op een ander adres. Leugens en deceptiveness met een klein met een relatie. Mensen hebben nou gezien de deceptiveness en de deceptive spelletje.
Sommige van jullie willen werken aan je relatie, maar is zoiets als outside influence effecten u en je partner. Dus dat kan je best wel zien. That there is some sort of outside influence that affect u en je partner. Some sort of informatie komt uit en ze gaat even achterkomen. Heel veel spelletje met een auto. Dat de auto was verbruiken of een auto dealership gaat even realiseren dat iemand anders naam gegeven om een auto en die gaat de auto allebei van de auto even cancel alle contract omdat ze realiseert dat degene dat ze zegt dat is that person is niet that person. Oh ja. Dus ja. Dus alles komt nou boven water. It's so it says de overheid zit om te kijken some sort of identity theft. This is echt een identity theft omdat sommige van jullie informatie was verbruikt door derde mensen. Ja, meerdere mensen. En nu ze zitten om te bekijken en realiseren dat één persoon kan niet op meerdere adres. En dus zo komt ze achter dat iemand onder de mensen, there is some sort of a false feeling, waar een adres van meerdere mensen wordt op andere adres. En ik zie dat ze zit alles uit te zoeken en achter te komen en te vinden wat precies is gebeurd. Dus hier zien wij de energie van de magical meer, de magical meer, de energie van de koningin van de licht en de harrow. Dus ja, sommige van jullie willen een nieuwe start op de workplace of een nieuwe start. Je wil je huwelijk gaan even aanwerken. Het gaat niet lukken, dames en heren. Ik zie dat voorhoud gaan met een corporation institution gaat niet lukken voor sommige van jullie. Het gaat echt niet lukken voor sommige van jullie. En ik zie verdriet is hier. Heel veel verdriet met het zakenman, omdat ze achter te komen hoe jij zaken doet en hoe je creëert je zaak en de imbalances in je zaak. En ik zie ze komen achter hoe je hebt gewerkt met anderen om access te krijgen van mensen, informatie. En ik zie echt een eind komt hier. Dus there is some sort of a issue and problem. En het is niet voor iedereen. For the rest of jullie hebben relatieproblemen. Oké? Als je bent getrouwd, niet getrouwd. Je hebt gewoon relatieproblemen. Dus it is the energy van de maand. Is dat heel veel van jullie hebben relatieproblemen met je huwelijk, relatieproblemen met je relatie. En het is een maand waar het is zwaar. Voor sommige van jullie dat hebben een steenboog tekengewerkt en heeft gelogen en hebben heel veel issue en situatie tegen deze persoon creëren. Ik zie de waarheid is nou boven water gekomen en die gaat echt de steenbokvrouw en haar partner een nieuwe start geven, omdat ze komt achter dat jullie hebben haar teken gewerkt, oké? Sommige van jullie zakenman, het is een eind voor sommige van jullie zakenman, zaak vanwege door wat je hebt gedaan. En ik zie dat ze zitten bekijken hoe heb je die informatie kunnen bijkomen. Is dat je had in de vrouwenhuis ingebroken of je hebt some sort of person that intercept die vrouw informatie. En ze komen achter hoe jullie zakenmannen echt gewerkt hebben. En ze hebben achtergekomen, alles is zoals ze zitten een onderzoek te doen, omdat ze realiseren dat deze vrouw naam
pop-up iedere keer en ze zit om te bekijken. Deze één vrouw kan niet op hetzelfde meerdere adres gaan wonen. En toen komt ze achter wat precies is gespeeld. Dus het is best wel wat. Je nummer voor deze maand is 01, 6, 19, 15 en 18. Het is een emotional maand in relatie voor jullie. Dus houd tijd. Voor de mensen dat wil een nieuwe start met een stiermaker of steenbok. Blijf uit deze persoon buurt. Deze persoon is niet klaar. Deze persoon wil echt geen meer contact met jullie. Daar is dingen dat is gebeurd dat deze persoon had beslist dat die wil geen meer connectie met jullie. Dus laat het, omdat de kamer dat je hebt gecreëerd voor deze persoon is niet open om met jou in zaken te gaan. In geen manier praten of niks. Het is beter dat je laat het, omdat deze persoon wil echt geen connectie. Dag, ik ga namens...